Ja, ik heb wel contact met mijn wielerpolen. Ja, zeker. Nou, hoe de bij is. Maar ze skien ik al bij de wielerpolen. Sorry, hoe de bal. Ja, whatever. Hoe de bij is? Hoe de BBB erbij luidt. Ja. Nijsmakkers. Maar Roelof de Vries. Dit is Nijsmakers, een podcast over het Libben en het Nijs in Friesland. En dat bepraat ik mij, jawel, mijn maten. Slogan van het programma, we nemen het Nijs serieus, maar u zelfs net. In deze podcast krijgt de volgende drie mannen van de prijs van Ian. Ja jongens, ik moet hem toch even heel goed strak introduceren. Dat hebben we twee pijlers na opname, 50 vergaderingen gewoon. Dus nou, ik moet je hem goed introduceren. Oh. Ja? Oké. Dus hier komt hij. Janko Christ is zelfbeneemd filmkenner, vindt vooral zijn eigen films goed en is filmpjesmakker van heer. Vreden? Heel erg leuk. Dank je. Arjen Boslaar, de man die zo volle Nijs volgen dat hij zelfs zien Worman nog een poesbericht stuurt. Hij is vooral journalist bij Omroep Friesland. Vond je het grappig? Nou, ja, ik ken mijn Borman net zo goed, maar dat wel blijkbaar. Dus dat... Is toch die Borman net goed? Net zo goed. Nou goed, let maar. Oké. En Sibral Grasdijk, uw online Nijsmansje taal- en verhaaldverbeteraar en tikt artikels van uw website. Klopt het? En ik zou dienst nee, als je wat kunnen hast. Nou, dan mag ik even dit is het laatste stukje autocue wat ik nou doe. Misschien zit er nog tafel laten zien. Mijn naam is Roelof de Vries. Ik ben presentator, verslagjouwer, journalist, JRV-watcher, schreeuwer, dijvazitter, spreker, influencer. Alles kunner. Had nog klussen morgen of zo? Nee. Oh. Nee. En dan maar bewoner van de podcastkamer. Nijsmakkers. Maar Roelof de Vries. Jullie hem goed bij een podcast over jou, witte man. Ja, ik vind het een enorm origineel idee, inderdaad. Maar jouw man van witte man van 40. Ik zou er zelf net om toch hebben, maar ja, goed, als de omroep dit wil, dan doen we dat. Ja, maar waarom doen we dat toch? Omdat, Die idee toch? Omdat wij vreugde van daar binnen. Tenminste, dat zei ze toch altijd. Dus dan geven we daar maar vanuit. Makkers. Ja, maar dat is wel een beetje het idee. Hè? We praten het Nijs. We nemen u zelf net serieus. En omdat je hem ik vriend, maar ik journalisten ben helemaal. Je hebt taken hier staat bij de omroep. Willen we het Nijs bepraten. Nou, we daarna vond ik maar beginnen. Want we keer zelfs in deze eerste Nijsmakers absoluut niet om de verkiezingen heen. Eerst eventjes, Siebrand, de grootste verrassing. VVD. Arjen? Ja, D66. Siebrand? Sorry, Janko. Nou ja, dat is nog niet helemaal bekend. Hè? Maar ik hoop dat de PVV net de grootste wordt. En dat vond ik dan wel de grootste verrassing eigenlijk. Ja, dat spant er op dit stuit natuurlijk nog. De grootste verrassing dat ze nog Wossakret binnen? Of, nee, dat ze misschien net de grootste partij dat is dan de grootste verrassing. Ja. Grootste teleurstelling, Siebrand? GroenLinks PvdA. Ja, dan zie ik meer een populair maatje bij de achterban van de omroep. Maar dat 50-plus weer in de kamer zit, dat vind ik echt kijk, moeilijk hoor. Nee, wij willen juist een doelgroep bereiken die wat jonger is. Nou ja, 50-plus, dat weer in de kamer komt, dat hier toch een beetje gewoon. Dat is toch zelf weer als een teleurstelling? Ja, dat vind ik een persoonlijke teleurstelling. Nou, persoonlijk net, maar dat vind ik een teleurstelling, ja. Waarom? Nou ja, wat ik zeg is, dat hier we toch een beetje gewoon zo'n one-issue-partij die dan... Ik bedoel, we hebben een oudere generatie in Nederland die het oer het algemeen... Ik ben natuurlijk altijd individuele gevallen uitzonderd, maar in het algemeen het nog nooit zo goed horen. Ja, dat er dan nou weer een one-issue-partij de Kamer iemand die dan zei... Ja, maar de AOW van de ouderen en ze moet altijd de ouderen en ze pakken altijd de ouderen. Daar weten we wel een beetje klemmen, maar Henk rollen horen. Dus, Het is nou totaal weer een nieuwe ploeg natuurlijk, dus... Het kan weer totaal oorzaken als de vorige keer dat ze in de Kamer zitten. Ja, maar goed, ik zeg op verkiezingsjoen nog altijd Jan Nagel erom in. Dus het zal ik net lang door voordat er weer ruzie uitbreekt, denk ik, bij die partij. Dus ach, dat vat ik wel even. Maar hoe kan het nou dat zij dan toch 2 zetels pakken? 2 meer dan de FNP eigenlijk. Dat is een goede vraag. Nou ja, dat is op zich, dat luidt hem net zozeer om, dat luidt hem meer om de FNP natuurlijk. Oh. Maar nog even door 50-plus, waar zit het erin? Geen idee, ja. We hebben natuurlijk een heel soort ouderen in Nederland. En misschien had hij dan toch in dat stemhokje nog een soort memory flash van 50-plus. Ja, daar heb ik in het verleden ook wel eens op stemd. Nou ja, 50-plus. Ik weet het net. Nee. Ja, wat hier voor de grootste teleurstelling? Nou, ik ben vrij let zelf maar stemmen. En toen en ik heb op Frans Timmermans gestemd. En ik kom thuis en ik zet de tv on en Frans Timmermans tweet af. Dus, nou... Dan is het wel niet. Dan is het wel tussenlopen. Ja, ik nou, vrij. Wat wekte dat van emoties bij je op? Ik denk, nou leuk, zo ergens te stemmen. En dan had je terugkekelen naar de Cambuur. Ja, nou, dat wie van die teleurstelling naar de oren. Dus ik ging net een topjongjuster. Nee. Op wie stemt Arjen? Wat wil je bekend maatje? Nou, dat is een gemene vraag van mij, dat snap ik wel. Maar ik zal de partij net nemen, maar ik zal zeggen, ik heb op de heegste Friestalige dame op die
partijlist stemt. Op welke partijlist? Ja, dat... Oh, dat zei ze dan maar net. Dat zei ik nou weer net. D66 denk ik. Ja, nee, ik weet het net. Arie, Do, was dat wat te stellen eigenlijk? Nee. Nee. Ik ga op Inuit Green stemmen, dat kan ik wel zitten. Uit het noorden. Ja, goed dan. Vuilbrief. Nee, die is van D66. Nou, ja. Nou. Nee. Wil je En doe nog dan? langer door, nou ja, ik vind het heel lastig. Want wij zijn inderdaad journalisten. Behalve Janko. En dan mat je dan... je mat er dan heel veel is neutraal en objectief blijven. En dat merk ik wel een beetje bij Jereveen en Cambuur. Daarin jou ook wel om van ja, ik ben nou iemand van Jereveen. Dat valt ik net te ontkennen in ieder geval. Nee, maar goed, daar wordt natuurlijk van heel veel mensen gezegd. Journalisme was compleet objectief wezen. Alleen ja, we weten natuurlijk ook, complete objectiviteit bestaat niet. Hè? Alleen dat je maar wel bij de feiten houden. En... Nee, maar de mast wel beziekjes zo vol mogelijk daarbij in de buurt. Ik bedoel, het is wat oors. Dat is toch en uitspreken op waar het stemt heeft is echt nog wel wat oors als actief flyerie of actief dwaandewijzer van zijn partij. Nee. Ja, goed, in mijn geval is dat ik heb volgens mij de laatste 4 verkiezingen op 3 verschillende partijen gestemd. Dus ik zweef elke keer weer naar zijn verkiezing daar. Dus het is ik net zei, ja, de keuze nou op die ene partij van dat kind hoor ik keer weer Samaroos. Ja, oké. Maar nou nog goed, die Timmermans, Janko, die is opstapt. Waar maakt hem opvolgen? Ik heb geen idee. Oh, Arjen? Ik heb geen idee, nee. Oh, leuk man. Leuk dat jullie dat Nee, maar ik zit niet in politiek duider, vriend. Ja, daar had ze wel een uitdacht. Ja, ze is dood. Abu Talib. Nee, Waarom hè? de PvdA. De PvdA? Wie dan wel? Het goeie van Timmermans was zijn fusiepartij, wat het wordt, is dat er zijn green achtergrond had mij voor de GreenLinks stemmers. En hier is een PvdA. Ja, en de rest van Nederland haat hem. Ja, van groot deel wel. Dat Ja. was daarom stapte nou ik op, denk ik, want dat viel er zelf ook wel aan. Ja. Maar de mast invinden die 2 stromingen binnen die fusiebeweging voor zijn werkje kennen. Mhm. En ik weet ook net wat dat is. Oh. Dat is Moorma net, dat is Klaver net. Nee. Want dat is te bot PvdA. Abu Talib ken al net, want ze zie je nou een nije niet in die fractieleden maakt, maar Abu Talib is niet net op kieslist, dus die is net keersen. Dus Nee. dan Dat eerst nog, krijgt ja. dan krijgt ik nog weer een leerder die het net in de fractie. Dus het maakt een van die 21, die het een van die eerste 21 belist. Stot hap er mooi bij, Maar hè? als dan Ken het maar. Ja. Nou ja, steeds de naam is nog net neemt. Hap de moeder hoop, nummer 8 op de list. Maar die het dan worden. Timmermans zei zelf ook dat het hier die van een jongere generatie binnen Ja. de tijd altijd opstapt. Nou, Ja. ja. Zo hier wijze kennen. Dan is hij wel degene die het meest logisch is, toch? Als het hij wil jongeren. Ik bedoel, ja. Ontemai 8 is hij wel de jongste in elk geval. Ontemai 8. Ja. Hij is wel wat ouder, hè? Kijk, In Ontemai 8. het is hier de jongste wijze. Maar ja, wat is nog jong en Van oud in de Timmermans politiek? naar Zit hem er slaat nog, er nog hè? wel een generatie oer. Ja. Dus dan weet ik net. En Lisa Westerveld zit ook op 4. Is ik net oud. Nee, Wordt ouder als Haptemoe, maar net zo heel oud. nee. Oké, Maar maar... ik hield natuurlijk GreenLinks en Haptemoe hoop is heel natuurlijk PvdA. Ja. Maar Arjen, het is wel de bedoeling, de zit je aan tafel, de mast die uitspreken. Dat is het idee van deze podcast, dat Steen wist. De mast Je moet net gewoon jezelf wezen. Dat is natuurlijk net de bedoeling. hè? Dat is niet de bedoeling, nee. Dat Nou, helder je is. wil ik graag een uitvergrutting van jezelf hebben. Door mast nou kiezen wie mag de opvolger worden van Frans Timmermans. Hij gaat al een beetje Hier nou, richting podcast, Roelof. Ja, dat vind ik jammer. Dat verneem ik. Nee, ja, had ik dan, dan neem ik een naam die net keersen is en net in de fractie zit, maar die ik heel heeg zitten hebben op die kant. En dat is Lodewijk Asscher. De Fries van de Wieken. Waar is deze week de Fries van de Wieken? Waar is de Fries van de Wieken? Waar kwam deze week een soort in het Nijs? Van Aantje Jelle Soepel rond Henk de Jong, ik neem maar wat. Welke Fries voel op bij Arjen Boslaar? Arjen, een beetje tromgeroffel vandaag? Ja. Waar is de Fries van de Wieken? Nou, de meest verrassende, en dan blijven we toch nog even bij de verkiezings, die het toch helle het. De meest verrassende Fries die het helle het, en Marieke Vellinga. Ja, stiep zo'n 20 bij D66. Ik denk dat er, nou, had ik om je heen zucht. We kennen haar net, maar wie ik niet die verwachtte hier dat zij mijn stamplak op de lijst het helle Ik zeg het gezicht van, Ja. van Janko Christ. Hij had geen idee wie Marieke Velling is. Nee, maar Janko had een cruise gezet bij Frans Timmermans en dan vonden we het wel weer prima. Allee, wij bezig. Dus, en dat zullen wel vaker gebeuren dat een Fries van de week kiest dat Janko misschien de eerste is die Henk de Jong en dan houdt het wel op eigenlijk. Ja, foppen kennen misschien ook nog. En dan, ja. dat is clear. Bosje, hoe vies bist je? Praat er dan nog in. Hè? Oh, ja. Sorry? Hoe vies bist je? Hoe vies? Als een smarig. Smarig? Vies? Ja? Geen idee. Ja, corrigeer me nou. Gaat het nog altijd door de verkiezingen? Nee? Het is een hele... Jou gewoon altijd op de vraag. Hoe vies bist je? ik heb geen idee wat jij was. Wees wel kijken naar het kappertje West, speciaal voor de jury. Ja. Naar Jas gewoon. Nee, Ja, Jas gewoon.
Dat is koud. Nou, ik krijg een oorloglin onder de douche, dus het valt waar. Oké. Nou, de vraag is vooral eigenlijk... als je Ja, nee, ja. witte hoeveel afval je per jaar votsmieten. Ja, dat God, weet dat ik wie het wel. brengt. Dat weet ik wel. Jongen, Dat weet ik wel. jongen. Dat moesten wij van op zieken. Ja. Ja, is dat vlaggen? Bij mij wel. Ik Ja. loop bij Janko net helemaal, maar... Nee, ik weet net... nee. Maar ik heb juist nog op de bak stond om alle veranderspoeden erin. Oh, ja. Ons past het net. Oh. Hij staat om die informatie, is dat genoeg? Zo'n soort. Maar ja, doe een stuk mij jouw mensen in huishouding. Ja. Ja, ik moet altijd de bak onstampen. Ik moet altijd opstaan om het vol te om het Is erin er te qua krijgen. bakken regelen ook, hè? Als je wat is, dat hij onder in de bekend maakt deze week hoeveel kilo per gemeente per huishouden votsmieten wordt. Dus inwoners van Smellingelaan smieten bijgelijks van alle Friese gemeenten die verhouding het minste restafval vot. Het gaat dan om zo'n 144 kilo in het jaar, dus per huishouden gaat het om. Wie als meestal in de gemeente Weststelling werd goed wie in de vat 266 kilo. Schiemond Eeg zit dan 4 bob on. Dus dan rij je 144, Ja. 266 en dan 620 kilo van Schiemond Eeg. Dan denk je, hoe kan dat nou? Ja. Safvolle meer. En hoe kan dat Dat dan? had met toerisme te krijgen. Want er is, de toeristen op de Watereilanden, die zijn al die hebben 4 boppen on, die smieten volle meer fot. Is ik niks zo'n toeristen. Maar daar is het hij slag om het op te zien? Nee. Nee. Dus zei ze zit in de app van mijn Ja. overheid, de berichtenbox. Nou, Ja. bij mij net. Maar het kan komen omdat ik nog net zo heel lang in Verhoezen ben, Ja. dacht ik. Dat Ja, ik, ik moest wel helemaal waarom naar januari en februari vooruitrekening. Ja, ja, dus dat, en shit, toen ben ik er nog lang in hier. en dat gaat dan hoe het hier daarvoor. Ja, dus dat ze. Dus daar dus ik net slag, Janko. Dus ik jou hem in opdracht van de suzuring en dat slag je hem net. Treien 150. Ik heb het net bezocht, maar eerlijk ben. Ja, dat snap ik wel. Maar doet 350 dus? 350? In huishouden? Ja, Serieus, wat daar was ik in ben en ik. ja. Ik ga 182. Zo. Dat is haast de helft minder. Hij vreet alles op. Nee, dat gooi ik in de GFT. Oh. Stelt dat met En mij. Oh, dat hier alleen nog om sortie toch? Of Ja, net? de griezenbak. Ja, en dan Oh, op de oké, griezen. Ja, oké, ja. oké. Dat is echt volle. Ja. Maar Maar dat is wel green container dan. nee, hoeveel hier is het ook? 182. Ja, per persoon zeker. Nee, voor het hele huishouden Oei, zelfs. Jongen. Dat zie Ja, je. maar dan is die een hele dure nijbouwweek, jongen. Het is alweer helemaal ingerucht op dat het alweer beter is en recyclen. Maar daar had je wel een appapierbak. Ja, De broekstick. ja, En een green container. ja, ik nog. Maar hij zing je luiers meer. Nou ben ik de enige die het opzocht heeft en die Ja, het dat zag is heeft de en dan lul. ben ik tot de lul leggen. Dat is toch ook weer Ik denk dat ongelooflijk. Janko en ik vol leger dat zitten. Ik het net, denk ik. Oh. Nee. Wat is het best lezen bericht in Friesland? De toptreien van Siebrand. Ja. Dus het trekt lekker in, hè? Siebrand is uw chef online en volgt alles. Wat wordt er soort lezen, wat net, wat scoort en wat binnen de treien best lezen berichten van uw website en uw app. We beginnen met nummer treien. Ja, ik stel direct een disclaimer aan. Ach, Ja, nee, ja, Ja, het komt er lekker in. we hadden al door de verkiezing horen. Dat is natuurlijk Nee, via wij het best lezen. De best lezen dat verhaal. even net mooi. Live blog, kaartjes, oortips. Dus dat ga ik alleen maar even de boeten letten. Want Oké. anders ga ik 2 artikelen die door de verkiezing in. Ja, en het is ook wel vervelend als we elke week in 2 nijs in die top treien gooien. Ja. Want die worden er heel volle lezen. In het Ongelukje, brand daar, stelrij daar. ongelukken en deren, dat scoort het best eigenlijk. Hè? Ja. Goed, Ik als vond het mij nieuwsgierig. als Maar mij de goed. lasse cijfers juist wel. Maar goed, wie zegt soms ik als wat Jippe de cijfers is naar lijst die het en naar mensen die het artikel uitlezen, dat soort verhalen. Dus dan komen we bij deze 2 artikel en Zo. op nummer 2 de Kondig Salon. Ja. Get oer de Christmerk. Ja. Ik hier dezelfde net ontdacht, want het is nog Hij altijd. nog het longen. Het is Nee, hier 24 zei het op oktober. nummer 2. Oh. Ja, het is oktober. Ik hier zelf net aan de Christmerk dacht, maar Die zit dan gewoon in de top treien, Kriesmerk. ja, omdat ze er in Harig al druk mee binnen. Oké. Harig in het zuidwesten. Ja. Daar is een week, daar is al door ze 1 keer in de 2 jaar, is daar mijn Christmerk aan de gang. Daar haar uw collega's van Radio Spanburger, wie een soort gearwerk met haar er al even zien hoe ze daar aan de gang binnen. En dat wordt dus geweldig lezen. Dus ik denk dat de Friesen wel daar binnen om wat Janko de Model van Heer. kriesgezelligheid. Ja, ik viel de bui al hingen. Ja. Ik vind het sowieso bijzonder dat Harig een week had. Ja, Ik dacht dat is gewoon... ja inderdaad- het is in je wiek. Het is een woordskip Ja. tussen Harig en Oh. een dwarpje Nijs. Maar goed, dat is van meer dan officieel onderdeel van Harig steeds. Hoe heet dat dan? Ja, Harig Westerheen. Ik heb... Westerrijn, ja. Ja. Westerrijn. Net Westerheen, maar Westerrijn in ieder geval. Ja. Ik hier er zelf nooit van uit. Ik kom net uit die streek. Ik kom uit de streek van Westerheen. Harig ligt helemaal net in de buurt van de Westerheen. Nee, Nee, dus, daarom. dus dit is net de Westerend Westerheen. of zo. Westerijn, met EIN op een eind. Ja, dat snap ik. Oké. Nou ja, goed, dat is.
Ja. En Dan is dan ik... Maar hoe groot is nou wel Chris spelen in Hoes? Maar wie nou verder praten? We kennen... ja, nee. Hoe groot is die kriesmerk dan? Dat ze er nog met douane binnen? Of binnen 3 creamkes, maar omdat er net zo volle mensen wenje, hij ze er heel Dat maakt Janko aan het uitvinden. Het is op 12 en 13 december, dus dan is het dan mooi. Een mooie reportage. Net stinnen maar hinnen. Als dan nooit een reportage maken bij een Kriesmerk. Jongen, ik wil 100.000 van die reportages maken. Dat is voor mij ingedoet op brei onkriesten. Lachjes en ja. bal. Het is de meestal wat. Nou, het leukst vind ik altijd die figuren die dan al in september tussen een Chris Ben was staan. Oh, ja. Dat vind ik het mooiste. Die en dan in maart was weer... Wielerpaul aanstwert. Ja, ik heb wel contactlijnen met mijn wielerpalen. Ja, zeker. Nou, hoe de bij is. Maar ze schijnen ik al bij de wielerpalen. Sorry, hoe de whatever. Hoe de BBB is? Hoe de BBB erbij lijkt. Ja, nee, hoe de buiten rond daar ging. Hoe de buiten rond. Maar ik weet uit betrouwbare bron dat ze in Instrit in de wielerpaal ik al wet waren binnen mij de Christ. Dus, De bui hing het. ja, Noem het waar. de bui ging het en dan lachjes ik. Nummer 2. Kom je wel eens in een kringloop? Ja, wel. Ja. En let je hem dan ook heel goed op dat er misschien ook hele oude, weervolle boekjes misschien al wel lezen? Nee. Nee. Ik zie eigenlijk nooit naar de boeken, maar nee. Nou ja, ik het hangt van een beetje vanaf Daar is West geen komst boek meer. of gewoon een sneupenmist. Nou ja, het is al voor de tweede keer dit jaar, wie deze week, dat er een druk is, de eerste druk van het Achterhuis, het dagboek van Anne Frank. Waar jij er dit jaar water in een omrin, een kringloopwinkel van omrin al in je voen en deze week weer. Nou weet je in jou het zo. Oké. En die list daar dus gewoon. Die allereerste keer zo er haast bij het papierlijn worden, kwamen ze krijgen op het laatste moment achter. Dus nou ben je ook wat scherper. En Maar wat is dat bijzonder aan eigenlijk? nou, dat is... Nou, een eerste druk van het dagboek van Anne Frank, dat is toch Ja, wel... die had het in oorlog opgeschreven. En in ik geloof in 1948 is dat Nou, ja. in best wel lietse oplagen is dat dagboek drukt. En hoeveel is dat wurdig, is dan de vraag. Ja, dat is de vraag inderdaad. Nou ja, Cecile het onbier op Marktplaats. Dus kies mij bier. Oh, Ja. oké. De opbrengst die En het die naar omring. horen, wat is er maar de eerste gebeurd? Ik veild. En de opbrengst is naar omring. Ik geloof weer Want 100 dan kennen ze die Russische hackers even Precies, ik vertellen. is er wel goed broek in de stiek. Ja, ik omring hebben we wel nodig. Ja. Ja. Maar waarom smiet de meeste een stuk voort? Dom niet. Nou ja, Dat weet en ik, het, hè, het maar- is ik net altijd voetsmit. Het is ik best vaak ook als mensen komen te versterren. Dat ja. net het heel hoes leegmaken wordt. Maar Nee, ook gewoon alle dat ze boeken in de doos en dat zie je bij je van... van hij maar op wat hier op zolder leidt en shimmer wat er nog tussen zit. Ja. Zak komen van een heel soort ding in kringloopwinkels en ik in veilinghoezen. Noem maar één. Ik smiet het altijd in een container. Ja, vandaar dat is van 380.000 Ja, kilo. dan maak ik even een plaknaam op zich. Roelof, de hast op een heel soort plakken in de Wereldwest. Zo. Zij is altijd. Ja, Vind ik Buenos mooi. Aires. Ja. Hartstikke West in San Miguel de Allende. Klinkt wel Argentijns, ik. Ja, omdat het Spaans is. Ja. Sorry, hè. Nee, ja. Ja, nee. Nou ja, Mexico. Ja. Echt weer? Ja. Nou goed. San Miguel. Pas wel volle. Bier, ik. San Miguel. Klopt. Maar dit is San Miguel. San Miguel de Allende. En dat, Dat lijkt in Mexico inderdaad. En waarom zit er een artikel op nummer 1? Nou, elke week bij je wie bij Jong Friesland mij een stel Fries of een Fries die naar het boeteland voes is. Dat wordt me machtig goed lezen. Nou, Oh ja. dus op website. We hadden op radio en we hadden dan ik een verhaaltje op een website. En Omdat we lezen willen hoe goed die mensen het hebben. nee, maar dat mijn verhaal, nou een beetje zoals ik vertrek. Eigenlijk, Oh, ja, maar dan in ja, ja. artikelvorm. En En dan ik ben vertrek het- je het altijd mis. Dat is bij Ja, dit precies. Dit net zijn al iets, hè? slagversies van ik vertrek. Vaak wel, ja. Wieberen Bergsma. Die is de meisje vrouw en bijna Tafhoezen. Een perelin, treelin in de coronatier. En die vertelt hoe het er is. En En wat doet er daar? die had het wel een nice zin. Wat doet er? Wijnje en werkje. Wen je? Ja. Ja, Vet boeiend. Ja, nou ja, dat vind je dus net, maar een heel soort Fries misschien wel. Ja. Hij wil als neppolitie van de Doorhoorn. überhaupt nooit politie voor de doorhoorn. Dus ik net politie, nee. Hij wil echt een politie van de Doorhoorn? Nee. Ja, Nee. kijk, Nee, ik ben wel eens bellen toch, echte politie trouwens. Zo. toch echte. Groot speler. Ja, want de zijn van nou, daar moest er wel een beetje om tinken. Want de beste Jervin slagjouwer. Ah. En ze had hij misschien wel op korrel. Maar hoe Serieus? is het? Ja. Wie er toen ook al dat er zo'n soort netpolitie wie? En bij Sir Hester, Ja, dan kan, 30 kilometer verderop. Ja, iets nou, gewoon jouwt. De Cambuur, ja. Maar hoe wist dan dat het in dit geval echt politie is? Ja, Nee, ja, Dat is vaak een vraag natuurlijk. Ga ik net checken, nee. nee. En het in dit geval misschien net zo slim, maar Ze versprutsen nog als ze zijn wij Sir Hedy op de korrel. Maar wat ik wel heel cool vond, is dat ze dan zijn van als het dan bellest. Zo als het ook bellest, dan komen ze net samen. Maar dat is echt een goed verhaal. Hè. Maar nou zijn als het ook bellest, dan komen we fot. Dus ik elke dag bellen, joh. Hey, Janko zit hier van mij door. Die vertrouwt net. Dan kwamen ze weer. Mooi wie dat. ja.
Ja. Nee, Maar wie er een aanleiding voor? Dat stel, wat is die? nee, niks. Podcast. Dat is wie Podcast, wie we periode zijn. roet. Dat is het zien die Lien of zij. Hè? Wie die te doen om de derby. Wie Cambuur vindt spelen toen. En toen hingen ze wat signaal aan het kregen. Dat ze dachten, nou, tinker even nog maar op stapjes te jou zo wat om die heen. Oh ja, hè? Als er wat Dosto was nooit. hartstikke voorzichtig gedaan. Nee, ik loop net. Nee, want meestal viel het wel on hoe dat zit. En echt jongen, 4 waar je het meeste gevallen is nooit een probleem. Ja, tuurlijk. maar dat hield trouwens als ik als journalist bij Heerenveen ben of bij Cambuur, maakt het eigenlijk niet zo heel veel uit. Maar groepen waar een soort snoven is of drankbroek is, die mag vermijden. Want dan jutten ze elkaar op en dan merk je wel van, oh, ze wollen wat of ze hadden die op een korrel. Dat merk je wel eens. Vaak vooral boeten door. Hè. Ik bedoel, in een kroeg of zo valt het dan wel wat aan. Maar als dan boeten op straat, maar zo'n groep dan... Nou ja, een groep in een kroeg. Dat kan ik dan wel. Nee, oké, maar dan... Nou goed. Ja. Maar wie er wat met neppolitie? Ja, de politie had van de Heerenveen toen ze meerdere meldingen kregen hoe neppolities. Meestal werden opbellen en vregen om een afspraak te maken. En de politie komt yield en oorweervolk wordt ophelling om daar in een kloeze op het politiebureau te bewaren. Zitten de oplichters. Maar dit... Ja, sorry. Het is altijd flauw, maar daar traap je meestal niet in. Ja, nou ja, de politie zei dat ze zo geraffineerd te werk in dat je daarin traap je. Ja, vooral wat oudere mensen vaak, jongen. Die ben dan goed van vertrouwen, wist je wel? Misschien dat 50 plus daar wat ontwank in de kamer. Ja, ik vind het is wel heel snel. Ja. En politie, dat weet ik wel. En, nou ja, vrienden van u is die werken bij de politie, maar die zijn er echt wel heel fel op. Die vinden het echt verschrikkelijk wat er gebeurt. Dus die ben er heel druk mee bezig, weet ik, om die lui op te sporen. Maar het is wel heel schadelijk Dat snap natuurlijk. ik, In want het het vertrouwen vertrouwen precies. van de Ja. politie. Ja. En dat Ja. was net. Maar in ieder geval staat het uitlijn wordt. Ja, wij komen nou yield en juwelen ophelling en die Zo zit het net precies natuurlijk. Maar Ja. Die mensen weten precies hoe ze het zitten maten, hoe ze vertrouwen wekken. Dat is net, dat vind ik altijd we gaan heel van oplichters als dat... Maar hoe weet ze nou precies waar ze hem hadden, ja. die oplichters? Want ze bellen dus nooit Roelof of Janko of mij, maar of die, maar zo'n verhaal van, nou ja, ik heb trouwens geen juwelen tussen, dus dat scheelt ik wel. Maar dat weet ze blijkbaar. Maar ze weet dus precies, nou, daar ben de kwetsbare ouderen, die bellen we op en Ik al hier in de afvalbak. ja, precies. Maar ze weet dus precies wie ze bellen hadden. Ja, maar het gaat ik wel eens mis. Hè. Er weer laatst die vrouw die wat ik bellen en die hier terug. Dus die zei, ja, kom maar del. En die hier ondertussen de echte politie tipt. Ja. En ze op het diertrapjeren. En heette daadje. Ja. Nou ja, we halen jullie eigen rubriek. Die Ja, van dat mag er nog nog de uitlaatklep. Oh, ja. Nee, want er nog 12. Oh, ja. Ook op die van Janko. Alleen het probleem is een beetje, we weten dus net wat Janko voor rubriek had. Maar wie woont Joen? Nee, dat is een tune, toch? Ja, die hak makken, maar toen. dat weer van, hey, vind ik net leuk. Ik heb een eigen ding het maken. was je nou Het eens geldt voor bij, het geldt voor de farmjouwing wie je wil op. Oh. Helaas. Dus ik heb zelf de farmjouwing niet in. Maar Valt haast net op. Nou, maar neem het maar. Nee, Nee, door de bumper maar. Oh, doe maar. Lipje die leven. Maar dan beter. Nou, daar kan Chinees eten voorbij Dit is zitten. cultural appropriation, toch? Ja, absoluut. Nou, doe maar. Het zit in het racisme, maar is het correct. Nou, Eh, een pauze doen even. Ja, maar doe ik net. Nee. Rubriek, mijn tips hoe je je leven beter leven kennen. En ik dacht van, ja, maar het is, ik heb het nooit gedacht, ik heb denk ik in mijn 20-jarige carrière ongeveer 4000 mensen interviewd. Zo. En diepgaande interviews vind ik dat Diep, hè? natuurlijk al, ja. Oh, ja. Al, ja. Wat ging het Wat erbij ben je over aan de baan? Juist. En, dus ik dacht, lid maar eens met al die wijsheden die ik in die 20 jaar garde heb, lid mij die weer waarom Ja. onder het Friese bevolking. Maar dat klinkt als een geheel eigen podcast. Dat was toch net verdrukken in een hoekje van de maar Nijsmakkers? we beginnen iets. Oké, Wat nobel. Ja, dus dat is de insteek. Mooi. Dus ik kom nou met een eerst... wijsheid. Precies, mooi. Maar dat is in dit geval een praktische tip. Dit zeg ik trouwens ook mooi van TikTok, hè? Dus dat is nou goed. Maar een praktische tip. Ja? Stel, we komen al hier wel eens in de supermarkten. En dan kopen ze wat dingen, maar de best niet tas voor je. Dus een keer is van, oké, dan koop ik zo'n plastic poetsje of whatever. Maar ja, dat is duur, slecht voor het milieu, heb ik er zin in. Dus wat kan je dan doen? De kopen ze een rol Jiske-vetpoeden. Want die maken slecht nog altijd erop. Zo. Daar kost er hier nou. Ja, En daar is de badschip in. die blijven wel goed. Ja. Goh. Maar de rubriek is nou verworden Janko's lifehacks. Nou, dit is in deze even een tip voor de meesten thuis. Wel een goede tip. Ja. Ik vind hem wel... Ja, ik had het net zo gauw dat ik denk van, oh shit, hier ik nou maar
Wat vind je toe? Ja, ik ga dit een keer de Sjoen oplezen. Ja, maar dit is gewoon een lifehack. Dit is gewoon een... Dus ik zit aan het denken, het is best een goede tip. Maar ik ga hem dus lezen en ik ga er dus nooit wat mee dienen. Dus hij is net hing Dat is die huiskuld. Geef eens je losse tasjes dan bij de supermarkt. Ja, eigenlijk wel, ja. Dat is wel Beetje heel dom, min. ja. Nou, mijn vrouw was dan ik altijd zagrijnig. Die zei, ja, het ligt Snap toch... Toen hè? Er is het toch... waar dan 3 jouw van die grote supermarkttassen Ja. achter in de auto liggen. Maar die vier ik dan moeten in de supermarkt. Nou ja, hier. Oplost. Heel Dat is goed. nooit werk, dus zei ik maar de vrouw. Vuilniszakken. Ja. Dat is wel wat werk. Maar verder is het gewoon een... Er is een bumper, er is een lieder, er is een muziekje. We gaan de hele wereld over Japan. En Nee, ja, China, als hè? een poeder nederig heeft, maar een poederkeepje. Dan komt het op del. Nou, dan gaan we maar terug naar het Nice. Wie je vroeger wat van het vuurwerk afstekken? Zeker, absoluut. Ja, zo? Ja, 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 nou want? ja. Hoe en... Gewoon kanalen. Die Als zit ze aan- nou zit ze aan een kroegje? nitraatbommen, dat vond ik machtig. Echt weer? Ja. En die staan ik ergens in of zo? Ja, en bijvoorbeeld in een put. En dan ja. knalt al dat wet omheen. Dat is heel erg leuk. Als mensen langs in of zo. Ik vond het vroeger al niks, eerlijk zijn. Mijn heid werken bij Skuurmans vuurwerk. Maar het boeide mij geen reet. Ik vond het geen zak aan. Nee. Maar Jumbo? Nou, ja. wat minder vier als dat hier gaan. Maar hoe heet die ding? Astronauten en zo en dat soort dingen. Wol. Nou, het niet wel een beetje Maar zoiets. ik boer als liet bij wel meer. Maar goed, dan is hij men. Het kost echt een heel soort geld. Ja. En u zei men vond dat net burg. En dat snap ik intussen ik wel. Nou, het mocht heel erg net van... We hebben het krijgt ook in. Het mocht heel erg net van u uit. Dus de boek het graag van. Oh ja, ja. Ja, dus dat wie het. Dus ja, dat wel ja. Oké. En inderdaad, dan diest het een keer en dan giet er een keer een putdeksel of een brievenbus. En dan waren die mensen nog leuk. Nou, dat vind ik natuurlijk altijd leuk als er zo'n boze buurtbewoner een boete komt van opharen. Ja. Nou ja, in een parkeerkelder onder het Geert Willigenplein op het Jereveen is nu nogal wat vuurwerk afstutsen. Die blikken dat de jongen in het treppenhuis met vuurwerk waren weer. Daardoor stiet het alarm van de parkeerkelder te loeien en waren de helpdiensten maar spoed oproepen. De handhaving had de jongen onspulsen op zijn gedrag. Verder ben ik de ouderlieu op de hicht gesteld. Maar is niks met je wurg. Nou ja, dat is natuurlijk een woordmansje, Siebrand. Dit is Dus, in jaren 40. ja, nee, weet ik. Wacht even, ik wil naar het kleren wel, jong. Dus doe ik ook elke zaterdag op aard. En dan brievenbussen dus. en alles. Nee, want die een heel legaal. Een Iets opletten, Roelof. Nou, wacht even, dan doe even een knipje en dan doe ik hem even een oors. Nou ja, daar is in, toch op je zit aan. Ja, dat is wat een zuurtje weer dit op het Jereveen. In parkeerkelder boeien. Wij gingen altijd wel al, ja. Wij hebben ik een keer gewoon, hier was zo'n vuurpilk en die, maar dat waarde om, wist je wel, in zo'n fles. Ja, Dus die ging Met een soort streep zo de zitten. keukenmeid. Ja, zo liep, maar hoe is het mogelijk precies in het iepersninnen wc-ruutje van de oerburen. Zo, boem. ja, dat lijkt het nou. Dus stiet de Ruud wel heel erg hier op hem, ja. Wees me natuurlijk. Dus die mensen die naar staan, dus zijn de ouders. Nee, want ze wie net thuis. Dat Dus is ik- voor mij. Nou, ik weet net zeker. Ze konden nou achter dat het Janko weer. Ja, Precies. Er zit nou Ian die zit aan op het hartje en die denkt, hey. Nou, ik weet dat, misschien weet mijn hart namelijk ik wel. Ik weet dat ik hetzelfde die per ongeluk, of dat mijn hart hetzelfde. Maar wij gingen er wel om, weet ik nog. Die hart had de dier en die zou toen heel hard Janko wat doen. Ja. Nee, Maar die je met ik al in oktober, want dat wie dit dus. ja. Nee. De uitlaatklep van Roelof. Ik heb er even zitten. Ja, hier ga ik wel zin in inderdaad. Ja, want ik ga een soort ergernissen in Ik mijn stel me leven. een beetje voor die ergernissen van Marcel van Roosmaal. Die er elke maand hier bij de Wereld Door. Vond je dat leuk? Ja, vond ik leuk. Dat wie mijn favoriete. Jan Mulder, die dat vroeger ik al. Oh ja, die daar ben ik mee in de war. Nee, dat is heel goed. Ja. Nou ja, ik wie dus bezig Goed met rijtje. ik wie dus al bezig met Marcel van Roosmalen, ik ga Jan nou een Mulder. 15 onderwerpen op piest in. Ik ken even vooruit. Dus een keer even fruitwerkje, dat is wel lekker. Ik wil beginnen met invlieden. En ja, Nee, oké. Sorry. maar dan vooral invlieden verkeer plakken. Ja. Maar je volgens mij, dat je hem, ik weet het ook niet dat ik wel eens op let of dan zorgen dat je hem zorgen dat het invlieden parkeerplak bezet is, maar je die de parkeerkaart had. hek was niet in. Hij staat zelf nog niet. Oh, nou wat is Ja, maar het En rubriekje heel hij leuk heeft van. jongen dat het parkeerplein... Nee, Ja. Wie per ongeluk. Nee, wie Oh, probeert. ja, oké. Nou ja, dat Mag nou ja, dat kan per gebeuren. ongeluk. Dit Wond is een hele grote boeren bij, toch? Nee, verder maar die vrouw. Ja. Maar hij staat wel eens gewoon aan dat als het zegest. Nee, maar maar de shit... Ik let erop, want ik heb heeft niet. elkaar, want Ja. do moest er staan, dus do les erop misschien. Ja. Maar... Want Het is dus, nou, lekker maar gewoon Het is net zo dat er altijd maar ongepaste net auto's- normaal hoe vaak ik ergens kom en dat ik zorg dat er iemand op zit die geen invloed de parkeerkaart had. Echt, tokkie Nederland is echt tot de max. En weet je wat nog het slimste is? Ik spreek ze drie wel eens op bon.
Dus dan Dan kom kost je hij heel er. niet wachten En dan- bij die nee, auto. nou, Tot er nee. niet meer omkomt. Nou, het zoekt Stond van die erbij. staat wezen, maar dan krijg ik wel wat te vier. Maar ik had ik wel eens maar dat mijn dochter dan erbij is, dus dan haal je wel een beetje in. Maar dan maak je dus mooi dat je ergens bij een supermarkt komt. Meestal parkeer ik hem bij de supermarkt dan net, want ik ben periflien opereerd, dus ik kan iets meer langer rennen. Dus dan vind ik net dat ik een broek van maatje maai. Maar dus dan zet ik hem wat verder op, en dan ren ik er langs. En ik ben nog eenmaal op afspits dat ik toch eventjes jog. En dan jog ik dus vaak dat gebeurt. Echt, best wel vaak. Dat is echt schriks van hoe asociaal mensen wezen. Nou, dat gebeurt dus. Dus dan en als ik dat dan jog, dan denk ik wel, hey, ik spek die keer toch even op A. Ben vaak 60-plussers. Maar wacht dus dan dat ze rondkomen of zo? Wat? Nee, dat kan ik niet te vieren. Oké. Ik wil dat, maar als ze Stoltje erbij. als ik het jog, of ik ga wel eens 1 of 2 keer op het raam tik van ja, hallo. Ja. Maar dan sjorgen ze die jongen van ja, nee, maar eventjes. Ja, dat is toch of niet. mijn Het vrouw, even pak morgen, mijn vrouw Helly. kan net zo goed rennen. Ja, vreeg je naar zijn kaart on. Het is echt ongelooflijk. Jongens, dit wie Nijsmakers. Leuk. Ja, Nou ja. oh, dat best wel enthousiast. Wij van WC Eend Ja. adviseren. Ik ga WC in Eend. proefje sturing mij die in en ik vond dit al leuker uit die proefje. Wie beter dan de... Maar want komt we vooral omdat hadden- Janko een oren rubriek had en die is... nou ja, Nou ja, Lifehacks. de vorm jou in net zo, maar de... Dit is direct de redactievergadering. En we nou Ja. beginnen direct nou Even even naar laat. Elise. Ja. De nightbabbel. Nou, wat 2 pilots maken de eerste wie eigenlijk het leukst. Maar dat wie toen zonder Siebrand. Dat is weer. Ik weet dat of dat... Ja, dat is ook, dat ja. is weer wel leuker dan die tweede, denk ik. Ik denk net dat het publiek dit heel boeiend vindt. Nee. Nee? Ik zoek wel een afsluiten. Oké, dan sluiten we al, jongens. Dit wie Nijsmakers. Else Vreet de Jong is het op televisie. En Else Vreet de Mon komt het op Spotify of op jouw favoriete podcast-app te verschijnen. Jo, Dien. Want ik maak dus dienst zitten. Dien, hè? hè? Ja. Socials en Laagdrempelig. zeker. Socials. Komt ik op social media. Alle socials. Ja, maar net het hele verhaal. Ja, mensen dit joggen of jaren, dan weten ze wel wat dat is. Ja. In feite. Hoe zei ze het net? Nee, maar als mensen nou dan de televisie joggen, dan denken ze, oh, het is ik in podcastvorm. Dus kan ik nog eventjes zien. Ze draven niet nog een webber om. Dus Else Vreet de Jong op televisie en Else Vreet de Mon op jouw favoriete podcast-app. Bedankt. Tot volgende week. Hoi. Nijsmakers.